Beste dominee, broeders en zusters, kinderen en jeugd van onze broedergemeente Berkel en Rodenrijs in Nederland. Wij zijn hartstikke blij om u vanuit Bonaire te mogen groeten tijdens uw dienst van heden met thema Ik ben de opstanding en het leven. Met een zeer speciale paasgroet, gepresenteerd door de kinderen van de Zaterdagclub en jeugdkoor Sound of Praise van de protestantse gemeente te Bonaire. Onze kinderen komen elke zaterdag bij elkaar in het clubgebouw naast onze kerk te Playa om het woord van God te mogen luisteren en beleven door middel van gebed, bijbelverhalen, zang, drama, knutselen enzovoort. Al 3 jaar wordt er elke dinsdag kwartelles gegeven in het clubgebouw. Van hieruit zijn er diverse talenten ontdekt en vandaag de dag spelen onze kinderen naast de kwarta onder andere ook gitaar, basgitaar, keyboard, piano, drumstel en jimbo. Zo is de protestantse jeugdkoor Sound of Praise ontstaan, waarbij de kinderen onder begeleiding zelf spelen en zingen, zowel in de kerk als buiten de kerk om bij verschillende activiteiten. Namens de kerkenraad en alle leden van onze Kerkie Protestant Bonaire wensen wij u een gezegende dienst toe en natuurlijk veel kijk- en luisterplezier. Pasen. Kinderen denken vaak bij het woord Pasen aan de gekleurde chocolade, eieren, de paashaas en het paasvuur. Maar als je christen bent, denk je verder dan alleen de paashaas, eieren en paasvuur. De hele week voor Paaszondag noemt men Stille Week, maar hoe ziet de Stille Week eruit? De zondag voor Pasen kennen we als Palmzondag. Het is het begin van de Stille Week. We vieren dat Jezus als een koning werd binnengehaald in Jeruzalem. De mensen zwaaiden met palmtakken en zongen Hosanna. Een week later werd Jezus vermoord als een zware misdadiger. Na Palmzondag krijgen we Witte Donderdag. Op deze dag at Jezus voor het laatst met zijn vrienden. We noemen dit het laatste avondmaal. Jezus zei toen hij het brood in stukken brak en ronddeelde: dit is mijn lichaam en het wordt voor iedereen gegeven. En bij het ronddelen van de wijn zei hij: dit is mijn bloed dat voor iedereen wordt vergoten. Zijn vrienden snapten er toen niet veel van. Pas later, toen hij dood was, begrepen ze wat Jezus bedoelde. De vrijdag voor Pasen heet Goede Vrijdag. Deze dag herdenken we dat Jezus is doodgegaan. Ze hebben hem met spijkers aan het kruis geslagen. Waarom zou dan toch deze dag Goede Vrijdag worden genoemd? Er was toch niks goed aan dat Jezus doodging? Goede Vrijdag heet zo omdat Jezus zijn leven aan ons allemaal gegeven heeft. Dit deed hij omdat hij onze dingen die we fout doen aan het kruis heeft gedragen. Dit betekent dat hij ervoor zorgt dat God ons kan vergeven als we iets doen dat niet mag. Zo kan ik, jij en ons allemaal vergiffenis krijgen van God. En op Paaszondag vieren we dat Jezus, de Zoon van God, na 3 dagen uit de dood is opgestaan. Het is het feest van de overwinning op de macht van de dood en de zonde. Daarom vieren we Pasen.
Pasqua. Será? Ya, Oke. Evo.